jongens, ik zie nog zo, hè. Ja, Harry Rutte, welkom. Ja, welkom, dankjewel. Hier ligt een hele bijzondere ontdekking. En ik zeg als zus, daar hoeft ze niet wie het voor te gaan. Nee, want hier ligt die ontdekking van uw achtertuin in Arsen. Helemaal in de tuin, ja. Nu is natuurlijk iedereen toes nieuwsgierig. Wat heb je ontdekt? Wat heb ik ontdekt? Er draaien tussen Mars en Jupiter draaien rotsblokken om de zon. En die noemen we asteroïdes. En af en toe bedekken die een ster. En als die dan een ster bedekken, dan kan ze meten hoe groot dat die zien. Maar af en toe gebeurt er iets geks. Namelijk dat die bijvoorbeeld 2 keer terugkomt. Dus eigenlijk heb je hier een planeet ontdekt. Ja, een planeet ontdekt dat er eentje dubbel is. En we gaan eens even naar beelden kijken. Want voor heel veel jullie is het natuurlijk ontzettend lastig om te begrijpen. Nou, wat zien we? Ja. Op de plaats is tekeningen sneeuw op schaal. We zien op rechts de aarde. Links zien we een ster die eigenlijk veel verder weg staat. Op dezelfde schaal zou die een paar miljoen kilometer weg staan. En tussen de aarde en die ster, daar draaien rotsblokken om de zon. En af en toe dan staat die ster, de rotsblok en zichzelf staat precies in één lijn. En als je precies in één lijn staat, dan zie je die ster niet. Omdat en bent zich iets te hoog of iets te laag, dan gaat dat object en die ster voorbij. Dus moest toevallig op de goede plek staan om dat verschil te zien. En dat was sterrenbedekking, hè? Zo noemen ze dat. Maar zo noemen ze dat. Noem eens even terug naar dat moment dat Geer inderdaad dit heb ontdekt. Ja, dat is heel bijzonder. Nou, ik wist dat een hele moeilijke waarneming zou weer. Omdat het dus heel vroeg in de morgen was, terwijl de zon aan het opkomen was. En tweede is, die liegen in de horizon. En er is weinig tijd om te vinden waar dat die ster precies staat. En wie laat heb je de wekker gezet dan de morgen? Nee, want ik weer vanzelf wakker. Oh, oké. Maar ik stond wel om 3:30 op. 3:30, dan werd je vanzelf wakker? Dan werd ik vanzelf wakker. Ja, ik heb zo'n ingebouwde wekker. Dat is heel typisch. Als ik iets zeg en dan wordt dat woord, dan stond ik goed wakker, weer wakker. Toen een uur stond ik in een tuinhuisje. Dat is een tuinhuisje met een afschroefbaar dak. Dus ik stond binnen en dan toch weer boeten. Met een sterke klaargezeten en dan richt ik op een ster waar ik weet van de positie van is. En dan kan ik de positie intoetsen waar hij naartoe moet gaan. Maar het probleem is, bij die sterren stonden geen naamkaartjes bij. Dus we moesten aan de hand van het patroontje van de ster moest ik vinden welk sterke moet ik bekijken. Maar heb je je toch van tevoren dan op voorbereid of is het puur? Nee, dat is al 2 dagen van tevoren bereid ik me erop voor. Wat ik doe is dus dat ik een kaart maak van die sterbedekking, waar die sterbedekking plaatsvindt, welke sterren door de buurt staan. En dan ook natuurlijk is dat ik een ster weet waar ik me op refereren. Dus dat ik inderdaad weet van, ja, dat is mijn oriëntatiepunt. Ja. En dan hoop op goed weer natuurlijk. Maar dat kent ze natuurlijk nooit met het blote oog zien, hè? Nee, dit kan ze niet met het blote oog zien. Daar hebben ze bepaald materiaal van nodig. Nou, zeg nooit. Nee? 8 juni 2010 waren er ook zo'n sterbedekking met bloot oog zichtbaar. Dat is heel zeldzaam. De vorige keer dat ik is over 80 jaar of zoiets. Dus dat is heel zeldzaam. Wie kennen ze dat berekenen, dat over 80 jaar nog een keer gaat gebeuren? Nou, het is zo, dat ze dat exact kunnen berekenen, dat is heel lastig. Dat doen ook beroepsmensen. Mm-hmm. Het mooie van dit soort waarnemingen is dat de eerste instantie de waarnemingen gebruiken weer de amateurs. Die zeggen dan door ongeveer gebeurt zoiets. En jaar van tevoren pakken de beroepsmensen dat op. Die maken dan een keurige maatberekening van dat rotsblok dat om de zon draait. En dan zien ze dat al veel nauwkeuriger bekend is. 2 maanden van tevoren doet de beroepsmensen dat weer. Mm-hmm. Die gaan ze heel nauwkeurig berekenen. En is de foutmarge nog afhankelijk van de nauwkeurigheid van het object zelf. Tussen de 50 kilometer en nog altijd 250 kilometer of 400 kilometer. En 2 weken van tevoren werden de laatste berekeningen gedaan. En dan kunnen ze het vrij nauwkeurig voorspellen. En dan kreeg ik een seintje van... Aan die datum had je in de agenda staan? Natuurlijk, in de automatische agenda zelfs. Aha, we gaan nog eens even kijken nog meer beelden. Ja. Nou, hier zie je wat er gebeurt. Hier zie je dat de rotsblok tijd voor die ster. Dan zie je hem niet en even later is die ster weer beschikbaar. Is die weer tevoorschijn gekomen. Wat ik nou doe is dat ik kijk wanneer dat die ster verdwijnt en weer tevoorschijn komt. Als meerdere mensen dat doen, dan is het een parallax noemen ze dat. Dan zitten de mensen op een verschillende plaats die ster achter die rotsblok verschijnen. En verdwijnen en weer verschijnen. En dan kan je de contour bepalen. Dat is een rechterpleetje. De rechterpleetje zie je de contour van de rotsblok. Dat object zelf is zo klein dat met de grootste telescoop op de aarde eigenlijk nog niet kan meten hoe groot het is. Dit is toevallig een heel groot rotsblok. Maar dat ding wat ik gezien heb is misschien maar 10 kilometer groot. Maar daar hebben we geen pleetje van, hè? Daar hebben we geen pleetje van. Dat is zo klein dat lukt niet. Maar hou nog nooit immers van tevoren gewerkt van die planeet? We schijnen van dit bestaan? Jawel, dat is het leuke ervan. In 1979 waren al waarnemingen aan het object gedaan met gewone aardse telescopen.
En doen ze lichtmetingen, wat de helderheid van het ding varieert. En dan gaan ze rekenen en komen ze tot de conclusie of dat ding in een rare vorm of het zien er twee. De Hubble-telescoop heeft in 2003 dat ding zeer nauwkeurig waargenomen. En daar hebben astronomen gezien, dat zijn er zeer waarschijnlijk twee. Hier zie je nou zo'n pleitje. Zijn dat deze wat je bedoelt? Nee, dat zijn deze niet. Oh. Maar hier zie je bijvoorbeeld dus dat er twee grote zien. Dat zien van ongeveer 100 kilometer. Die met elkaar gebotst zijn. Dat kan je ook zien bij de linkse, dat is een stuk oud. Want die strepen die zijn allemaal juist. Dat zijn allemaal een sterkspoor. Als dat ding aan de hemel verdwijnt. En dan zie je inderdaad het silhouet. En bij de rechts zie je bijvoorbeeld ook onderaan dat er een stuk uitgebroken is. Omdat twee dingen met elkaar gebotst zijn. Maar dat kan het alleen bij grote objecten zien. Dan kan dat voorspellen. Maar die hele kleine objecten, en dit is dat object, is zo klein dat dat ook tot twee zijn, die tegen elkaar zitten. Dus ze liggen gewoon op één. En de Hubble-telescoop heeft een waarneming gedaan en die zeggen van, nou, het zijn er zeer waarschijnlijk twee. Nou, ik rapporteer, die ster verdwijnt en die komt in 2 stappen terug. Normaal komt die in 1 keer terug en dan kwam die in 2 stappen terug. Hoe lang duurt ze, Gert? Al bij elkaar 5 seconden. 5 seconden? En dan ziet je hier allemaal wat er... Ja, ik neem het op natuurlijk op een video, want dan kan ze nog altijd terugspoelen. Heb je het door middel van wiet je het echt met het blote oog zag? Of wiet je het terug ging speuren? Nee, nou dat is leuk, dat wordt mooi ervan. Met het blote oog, ik kijk dan op de monitor. Ja. Want ik heb op de camera een videocamera zitten. Want ik zie er ook een heel mooi apparaat. Ja. Zie je daar bekijk je dus alles met? met? Dat is de telescoop geworden. En de kleine ding wat je links aan de camera ziet, dat is de kleine camera. Het is een hele lichtgevoelige camera. Om een indruk te geven, als ik naar de zon zou kijken, nou, dan moet ik er een filter van 1 miljoen keer op zetten en dan is nog alles overbelicht. En dan neem ik het op, dan kan ik op de monitor kijken wat er gebeurt en zo inderdaad de ster verdwijnen en tevoorschijn komen. En wat ging toen door het heer? Niks, want dat was heel normaal. Oh. Maar toen ik 's avonds die ster ging analyseren, zoek ik, dat komt niet in 1 keer terug. En dat vond ik heel vreemd. Dus toen heb je er een fles champagne opengetrokken? Nee, dat was een kwartier later. Oh, oké. Want toen zei ik kom niet in 1 keer terug, wat gek. En dat heb ik dus gerapporteerd, zoals ik elke waarnemer rapporteer. Ja. En een kwartier later kreeg ik een e-mail uit Rio de Janeiro van een beroepsastronoom, een Franse beroepsastronoom. En die zei, je hebt zeer waarschijnlijk bevestigd dat die kleine planeet een dubbel kleine planeet is. Wow. Ja, en toen ging er een joehoe door de kamer natuurlijk. Dat kan ik me heel goed En dan voorstellen. heb ik een fles champagne opengemaakt natuurlijk, want dat is natuurlijk heel bijzonder. En terecht. Ja. Wordt het ooit al eens voorgekomen in Nederland dat iemand zo'n ontdekking had dit gedaan? niet. Nee, dit is de eerste keer dat die op Nederland waargenomen is. Want die planeetje waar we straks zogen, dat zijn mensen van Amerika gewoon om het te woord te nemen. Dus dat dubbel kleine planeten voorkomen is heel erg weinig bekend. Dus is ook een toeval dat het bekend wordt. Bij deze dus, dat het bekend wordt dat het zeker is. Het wordt al voorspeld. Maar in Nederland is het nog nooit waargenomen. Maar deze planeet heeft natuurlijk nog geen naam. Nee, dat heeft geen naam. En hoe is er sprake van dat je de naam mag gaan bepalen? Dat weet ik niet zeker, omdat dit een begeleider is van die al een naam heeft. Er is de best kans dat de kleine planeet het NISA al heel lang geleden de naam gekregen. En er is best kans dat de grote NISA A het en de kleine NISA B. Dat is een sterrenkunde heel normaal. Wie bepaalt zo gaat? Dat doet de Astronomische Unie. De Astronomische Unie zei tegen de ontdekker van dit moet je een naam geven. En het zou best kunnen zien dat ze tegen mij zeggen, dit is de klein ontdekt, dan moet je een naam geven. We zijn van natuurlijk ontzettend nieuwsgierig, want stel nou dat ze dat tegen u zeggen. Wat voor naam geeft ze dit dan? Wordt het planeet Rutte? Nee, zeker niet. Dat moet ik ook niet trouwens. Nee? Nee, moet je niet naar zichzelf nemen. Waar moest ze zich dan aan houden? De etiket is dat ze het niet naar zichzelf neemt. Moet je wel naar de naam van die vrouw nemen bijvoorbeeld. Daar heb ik heel veel aan te danken, dus dat zijn een hele mooie naam zijn. Dat zou een hele mooie naam zijn en een hele mooie eer aan de vrouw dan. Precies. Wat ook een mooie naam is, in Durban goed komt, draag ik ook een weermerk toe. Vind ik ook heel erg leuk. Ja, ik weet het niet. Ik heb er nog niet over nagedacht. Maar ik zeg, zus, ik heb heel veel aan de vrouw te danken. Wat vindt ze eigenlijk van uw hobby? Want ze wiegt dat allemaal weg. Ja, ik besteed meer aan mijn hobby als aan mijn vrouw. Oeh, maar meneer. dat vindt ze niet erg. Ze kunnen moeten gooien stal wat dat betreft. Is dat zo? Ja, gelukkig wel. Nou, als je dan de naam mag bepalen, dan vind ik ook echt dat ze dat verdient. Ja, dat vind ik ook. Meneer, ja, ik vind het echt een ontzettende mooie ontdekking. En ja. Want iedereen wil natuurlijk zijn zegje ervoor doen. Dus dat duurt langer als het ontdekken eigenlijk, hè, van die paar seconden. Dat duurt maar 4 seconden. Ja, nee. Dankjewel dat je hier was.